Guys, ik had jullie bedankt voor de 208 subscribers. Maar er is al eentje bij gekomen en daar ben ik super blij mee. En ik ben echt blij met alle support. Soms krijg ik wat haat. Maar dat is niet echt haat. Dat is gewoon mensen die zeggen dat ik op andere mensen video ga haten. Wat ik niet doe. Want ik vind iedere content creator echt super leuk en zo. En soms zijn ze niet allemaal super leuk, maar ik ga geen haat verspreiden. En ja, en sommigen maken ook gewoon fun over mijn stem of bij het zingen. Ik vind het zelfs ook niet zo heel mooi, maar hou het lekker bij jezelf, want soms kan het iemand echt pijn doen. Dus ja, dat wil ik even zeggen en dank je voor de 209 subscribers. Dank je voor alle support. Bye.